Sietske Poepjes, deputaire van de provincie Friesland. Wat vind je hier Joet ervan? Ik vind het geweldig. In Ierwut. Het is een diek die viert wordt. En maar de meeste zelfs. En het gaat erom, net wat de provincie Friesland die in het, maar wat had de streek erom, wat had Friesland erom. Wat is het persoonlijke hechtepunt in dit hele project, of misschien wel voor Joet? Het hechtepunt is dat zo volle mensen je het zo volle willen hebben. Vliend wieken ik, mooi sport op de as. Ik alle gaat terug lokale mensen. Dus de provincie heeft het net organiseren, maar de lokale mensen hebben dit opzetten. De kist dus heel erg merken dat deze streek libbet. Want of mooi sport, of mooi handel hier, de mensen het je naar de zin. Het mooiste van de streek hebben we hier. Ik zie hier alle verschillende type handel. Auto's, maar ik streekproducten. Ik zie hier huisinrichting. Ik word er heel gelukkig van. Voor u toe, als bij de handel is ook een project wat eigenlijk oppakt is door de Mierskip, door de ondernemersvereniging, etc. De provincie had dit heel bot stiepen. Die zijn dit is tieren belangrijk. Waarom? Omdat de zangkracht in Friesland en in wat eerst Friesland in het bijzonder zit, dan moeten wij als provincie net vastkrouwen hoe dingen matten. Dat is een hele ouderwetse gedachte namelijk. Het wie de meesten van de Rotary Vliend Wieken heel erg af vertrouwd. Het binnen de meesten van Verruut maar de handel heel erg af vertrouwd. Dus hier is het een hele relaxte, grutske deputaire. Wat ga je voor een beetje nog doen? Winkeljen, want hier komen mijn twee grote hobby's bij een oor en dat is infra en winkeljen. Dus ik ben heel blij, maar ik kan het net vaker nog zeggen. Ik zou blij dat ik hier meestal gezin, maar ik van allerhande leeftijden hier langs erin zie maar een smile op hun gezicht, maar een grote winkelpoeder, maar een ijskoop bijvoorbeeld soms. En dan denk ik, jongens, dit is Friesland. Vooruit boer de as, maar de handel. De langste handelsroute van de wereld tussen Venworden en Samar.